Maar het is een speciale week voor jou? Het is de laatste dagen nog. Janke kind. Ja, maar je daar hem gewonnen? Nou, ik zou het wel ja, maar ja, je moet een keer ophouden, no? En met de auto kan het natuurlijk. Ik net al, maar ik deed het voor plezier. Maar nee, het komt wel aan. Voor plezier die ze er om eruit te wijzen. Ja, en daar ben ik wel van opgekomen. Zo, en daar veel te hebben ook nabij, no? En elke keer als ze uit de kranten luiden, al die beneden, maar 4 minuten later, dan is wat ben je luid, wat ben je luid? Ja. Maar ik kom zeggen, dan ben ze net luid. Maar dan veelden ze dat ze dan luid binnen, hè? Ja, maar ja, zo ben ik ook opgegroeid, hè? Dus wil je altijd vet om de kranten te bezwaren? Ja. Maar als het heel slecht was, dan... Maar het is voor mij ook net beter, ja? Hè? Dat is voor mij ook net beter. Hoezo? Ik met mijn vrije tijd, weet de baas altijd tussen. Ik ben de trekkers van mij en van Liedzongen, no? En nou ja, hij is hier ik alle dagen wat. En ik bouw het stadion nou en hij bouwt het op. Ja? Dat, ja. Jongen, daar werd er raar van. Ze toen zei niet, hè, daar werd er raar van, hè? Ja. Ja, maar dat kan er mooi in. Want ik heb wel gewoon een stond nemen, ik heb wel 30 dagen van die trekkers aan. En dan stond ik hier op een regel en zo, maar dan kan verkocht ik ze voor onderdelen. En wel eens een hele trekker. Zo let bij zoals nooit. En dan afzetten boel kapot, hier van beiden. Maar je werd er wat onrustig van? Ja. Ja, want je hebt 20 hectare wacht. Maar je lonteert. Nou, die mensen die weten het wel altijd dan, hè, dat wel wat hier dan. Want ze weten ze gauw als er binnen stap ik op een fiets, dat weten ze wel. Dat is toch Christian, hè? Dat bij me wel, hè? Dus je bent fanatiek naar? Ja, jawel. Ja, maar ja, dat is bij me opgebracht, hè? En vonden vrouwen het altijd mooi dat je zoveel trekkers hebt? Nee, ze vond het helemaal niet mooi. Oh. Helemaal niet. Maar ja, goed, ieder zijn eigen. Zij weer in huisbaas en ik eerder. Nou? Maar dan moest ik het ook wel eens, nou ja, dan hier ik weer in een kacht en dan zet ik hem onder wijsdel. En dan zei hij dan verder weer met de krant, dan haal ik hem op. En dan zet ik hem in de regel en dan Nou, dat ben je eigenlijk je krant. Ja, dan kijk ik er met een uit. No? Dat is wat. Dus, man, daar vind ik niks aan, hè, zo let. Nou, tot morgen. Ja, hoi. Dat was het. Wie het nog wel vertrouwd? Vertrouwd hoor. Dat jou het nog verdient, doggen? Ja hoor. Dat is er bijna net, maar... Ik vind het mooi, hè. Ik vind het wel mooi werk. Ik vind het mooi, ja, ik mis het allemaal. Dat is wel, buurvrouw kwam ook al, die worden buurvrouw kwam ook al bij de dik. Ja, maar dat hij, hè, dan. Nou, stuur. Wat moet ik nog meer vertellen? Nog meer vragen? Heb je nog meer vragen? Ja, en nog één hoe je mag. Zullen we nog één hoe je mag raddelen? Ja, ja. Troep. Ja, maar als je trekkers. Troep, ja. Volgens mij is het zeker van jou. Komt ik op dit? Denk het wel. Ja, dat zit me wel.
Ja, maar ja, hij vindt het mooi, maar hij kent het niet aan, hè, nou net. Nou ja, deze die zou wel weer opmaken worden. Maar ze zullen met een nieuwe handschotten, nieuwe schotten en een nieuwe bijmien. Maar verder dan draait het ding nog prima. Maar ja, hij moet hem onderhouden worden. Hij moet onderhoud. En dat is met die kraan precies, ja. En 6 miljoen bij Nick. En maar u bij het niks. Maar ja, goed. Er is net vol aan en meer allemaal op te bouwen bij u. Ja. Zoals een stukje ieder voor rust, dan kan je een nice stuk in zetten. Maar dat gaat bij u net zo. Ja, een stuk plastic misschien. Dat ze er dan nog in zetten. Maar dat was net, nee. Dus je bouwt met je auto gerne? Ja. Zo stil, hè. Maar veel wel het ooitje. Nou ja, dan moeten we elkaar maar wat plegen. Doe je? Wat ben je dan? Fietsen. Maar weer heel erg saai, hè? Saai. Ja. En daar kom je nou heen? Naar huis. En ben je mest? Squallen. En hoe je dat? Wat denk je van squallen? Ja, dat weet ik net. Saai. Fantastisch. En waar hing je me nou over dan? Nou, wij krijgen een papiertje onder de rutenwissers van mijn man. Die is daar nou echt in het checken. En dat hebben we eigenlijk in. En wat ziet er dan op het papier? Nou, eigenlijk een nepbekeuring. Serieus? Nee, ik maak je een grapje. Maar je hebben een grap uit helle bij je man? Ja. Dat is juist wel heel serieus bij. Het is een hele serieuze grap.